Over Flevoland gesproken met Jeroen van der Laan. Goeiedag. De ene lijsttrekker naar de andere meldt zich op het politieke toneel nu de gemeenteraadsverkiezingen in aantocht zijn. Leonie Vestering gaat de Partij voor de Dieren aanvoeren in Almere. En dat is de eerste keer in Flevoland dat die partij zich waagt aan de lokale verkiezingen. Mevrouw Vestering, morgen op zondag is het congres van de Partij voor de Dieren. Daar moet dan de deelname in Almere worden bekrachtigd. En ook uw lijsttrekkerschap, maar we gaan er even vanuit dat dat goed komt. Het is in ieder geval bijzonder dat u meedoet in Almere. Want een beperkt aantal gemeenten waar de Partij voor de Dieren meedoet. Ik geloof 18 in heel Nederland. Waarom nou juist Almere? Nou, Almere is een vrij groene stad en wij vinden het heel erg belangrijk om dat ook te behouden. Ik denk dat we in Almere een heel groot verschil kunnen maken nu we als mensheid voor de allergrootste uitdaging ooit staan, de klimaatverandering. Mm-hmm. Dat wij een rol van betekenis kunnen spelen als het gaat om duurzame energie bijvoorbeeld. Maar ook hoe we omgaan als zelfvoorzienende stad met onze afval, maar ook met dieren, natuur en milieu. Maar u zegt het is al een vrij duurzame stad, dan zou je zeggen, nou, dan hoeft de Partij voor de Dieren daar niet meer aan mee te doen. Ja, dat moeten we juist zo houden. En wat we zien is dat die groene natuurwaarden die we hebben in Almere steeds meer achteruit gaat. Hm. De schone bodem, de luchtkwaliteit, die gaat steeds verder achteruit. En zeker ook met de komst straks en de uitbreiding van Lelystad Airport gaat die luchtkwaliteit achteruit. En dat vinden wij van levensbelang dat we dat bewaken. Ja. En dat merken wij bij andere partijen dat het niet het geval is. Waar hangt het nou eigenlijk van? We gaan zo meteen nog even op die inhoud verder. Maar waar hangt het nou eigenlijk vanaf of je in staat bent om als lokale afdeling mee te doen aan de gemeenteraadsverkiezingen? Ja, als je natuurlijk een goede lijst kan samenstellen. En in dit geval hebben we dat voor elkaar gekregen. Er moeten genoeg mensen politiek actief zijn voor de partij. Ja, absoluut. Ja. En dan moet je geschikte lijst kunnen samenstellen. Dus we zijn heel erg dankbaar dat wij tot een van die 5 nieuwe gemeentes die meedoet aan de gemeenteraadsverkiezingen. Ja, dat is wel een belangrijke sprong. Want het is een beetje strategie van de Partij voor de Dieren om geleidelijk te groeien. Hè? Marianne Thieme, de partijleider, heeft dat mooi gezegd. We willen geen plofpartij zijn, maar gestaag uitbreiden. Klopt. Dat is nog steeds de methode? Ja, we groeien best heel hard en je moet jezelf niet voorbij groeien. Dus het is al heel mooi dat wij in een van de gemeentes in Flevoland mee kunnen doen. Ja, Almere is dus de eerste in Flevoland. Dan bent u zelf al 2,5 jaar fractievoorzitter in Provinciale Staten in Flevoland. Gaat het nou goed samen met straks het werk in de gemeenteraad? Ja, ik denk dat het kan. Andere partijen hebben we bewezen dat dat kan. Er zijn ook partijen die dat bewust niet doen, hè? Die dat strijdig met elkaar vinden. Ja, maar de Partij voor Dieren is natuurlijk een andere partij. We bestaan ook al nu 15 jaar. Ja. En als je ergens voor het eerst meedoet aan de gemeenteraadsverkiezingen, zoals in Almere, denk ik dat het juist heel erg fijn is als je iemand als lijsttrekker hebt die al ervaring heeft als lijsttrekker, ervaring heeft als fractievoorzitter en ook politieke ervaring heeft. Dus dat je daar een beetje gebruik van kan maken. Ja. Nou is de concurrentie natuurlijk groot in de Almeerse politiek. Vorige keer waren er geloof ik 15 partijen die meededen aan de gemeenteraadsverkiezingen. Op dit moment 13 fracties in de raad. Er zitten natuurlijk wat afsplitsingen bij. Maar het lijkt er alleen maar een enorme versplintering te worden. Moeten we daar nou blij mee zijn dat er dus weer een partij bij komt? Althans, even ervan uitgaande dat u in de raad komt? Ja, ik denk juist van wel. Ik denk dat wij ook heel anders zijn dan al die traditionele partijen die altijd maar de economie op de eerste plek zetten. Waarvan je ook ziet dat er vaak beslissingen worden genomen die alleen maar voor de komende 4 jaar voor de gemeenteraadsperiode gelden. Mm-hmm. Die niet verder kijken dan die periode. Vooral ook voor hun eigen belangen. En de Partij voor de Dieren is daar anders in. Die onderscheidt zich daarin. Doordat we juist een langetermijnvisie hebben. Dat wij kijken hoe willen wij Almere nalaten aan onze kinderen, aan onze buurkinderen, aan kleinkinderen. Als u dat wat concreter maakt, hè, wat gaat u dan eventueel inbrengen straks in de volgende raadsperiode in Almere? Wij vinden het in ieder geval belangrijk dat we die natuurwaarden versterken. We kijken ook heel kritisch naar Floriade, waarvan het idee, het concept. Want dat wordt natuurlijk het thema van de gemeenteraadsverkiezingen in Almere. Ja, zeker. Ja. En daar kijken wij dus ook heel kritisch naar. Floriade is een op zich een heel duurzaam idee. Het project daar staan wij achter. Ja, dat zou je in die zin moeten aanspreken. Zeker, ja. Maar wat je ziet is die uitvoering. Ook als je kijkt naar de milieueffectrapportage van maar liefst 1370 pagina's. Dus dat geeft al de complexiteit van dit onderwerp weer. Dat het de natuurwaarde niet versterkt en dat het juist negatief is voor de natuurwaarde. Terwijl het wel een groen project zou moeten zijn. Dus het idee is goed, maar wij staan niet achter de uitvoering. Maar wat betekent dat dan, dat u ervoor of er tegen bent? Dat betekent dat wij niet achter de uitvoering van de Floriade, zoals die nu gedaan is, staan. Als je kijkt dat er een heel mooi natuurgebied was, een oase van rust. En dat rondom het weerwater? Ja, zeker. Ja, daar zijn de bomen gekapt, ook tijdens het broedseizoen. Iets wat helemaal niet zou mogen, maar wat wel gewoon gedaan is. Dan kun je het niet meer een duurzaam, een groen project noemen. Dus daar zijn we niet voor. Nee, dat gaat dan wel interessant worden als u straks in de gemeenteraad zit. Hè, waar we dan nog maar even steeds van uitgaan. Wat voor rol ziet u eigenlijk voor de Partij voor de Dieren weggelegd? Ik denk dat het belangrijk is dat wij er steeds op gaan hameren. Dat bij iedere besluit dat je neemt in de gemeenteraad je rekening houdt met dier, natuur en milieu. Mm-hmm. En daarmee ben je automatisch ook goed voor de mensen. En daarbij ook rekening houdt met het lange termijn visie. Voor mijn gevoel ontbreekt dat heel sterk in de gemeenteraad.
Ook bijvoorbeeld als je kijkt naar de blok van Kuffelen, de overslaghaven, mm-hmm. dat willen wij absoluut niet. Juist ook omdat wij bijvoorbeeld graag die verbinding van de Oostvaardersplassen met omringende natuurgebieden willen. Ja. Dus duurzaamheid staat heel hoog in het vaandel. Zeker. Dus. Dierenwelzijnsbeleid, daar is natuurlijk ook wel over gesproken de afgelopen 4 jaar in de Almeerse gemeenteraad. Vindt u dat de gemeente daar voldoende aan doet? Want er was kritiek op. Nee, daar moeten we zeker nog grote stappen in nemen. Op dit moment is er helemaal geen opvang voor in het wild levende dieren, überhaupt niet in Flevoland. Dus alle dieren die worden buiten de provincie gezet. Wij vinden het belangrijk dat we daar heel veel in investeren, omdat wij een zorgplicht hebben, ook als gemeente, om goed voor in het wild levende dieren te zorgen. Ja. Ja, uit de discussie is mij vooral bijgebleven over dierenwelzijnsbeleid, dat er heel veel onduidelijkheid is over verantwoordelijkheid. En verantwoordelijkheid is dan vaak degene die de portemonnee moet trekken. Maar dat werd aangekaart door GroenLinks en de PVV. Dus je zou zeggen, nou ja, er zijn al partijen die taak opnemen. Dan hebben we geen Partij voor de Dieren nodig. Ja, nou dat zie ik zeker niet zo. Nee? Want er valt nog heel veel winst te behalen als het gaat om het verbeteren van dierenwelzijn. De gemeente, daar leven niet alleen maar mensen in, maar juist ook heel veel dieren. En dat moet ook verder uitbreiden. Juist ook investeren in het verstevigen van de soortenrijkdom, van de dieren die in het wild leven. Maar ook bijvoorbeeld kijken naar de huisdieren, dat er mensen zijn met een minimuminkomen en toch moeite hebben om als een dier ziek is naar een dierenarts te gaan, om te kijken dat we daar wel geld en middelen voor beschikbaar maken. Dat zijn kleine dingen die je kan doen als gemeente om ervoor te zorgen dat je niet alleen voor de mensen zorgt die in jouw gemeente wonen, maar ook voor de dieren. Ja, want u bent nog bezig, geloof ik, met het verkiezingsprogramma te schrijven. Maar het is dus duidelijk dat u op het dierenwelzijn, het terrein van dierenwelzijn, laat ik het zo zeggen, dat daar punten over komen in te staan. Maar u hebt eigenlijk over alles wel een standpunt, want de Floriade had het net over. Maar ook bijvoorbeeld over volkshuisvesting of over zorg. Ja, de Partij voor de Dieren is een partij die heeft een hele brede visie. Die zegt altijd een visie op de wereld. Dus daar hebben we zeker ook standpunten over. Ja, en daar blijven we ons voor inzetten. En ik denk dat het belangrijk is om altijd te beseffen dat als je je inzet voor dier, natuur en milieu, dat je automatisch ook goed bent voor de mens. Mededogen staat heel hoog bij ons in het vaandel, is een van onze kernwaarden. Bent u een linkse partij? Officieel is de Partij voor de Dieren een middenpartij, maar vooral een hele groene partij. Nou, mikt u volgens mij op 2 zetels? Of minimaal 2 zetels, hebt u gezegd, hè? Ja, ik denk dat vrij ambitieus. Ja, maar dat zijn we. En dat is denk ik ook wel heel erg nodig om een verschil te kunnen maken. Dus wij hopen dat mensen ons zullen gaan steunen tijdens de verkiezingen. Wij hopen op minimaal 2 zetels. En wie weet zit daar meer voor ons in. Nog meer zelfs. Nou, ja, je moet wel een beetje idealistisch blijven. Ja. Ja. Ik zag overigens nummer 2 op de lijst, Jesse Luijendijk. Dat is iemand die voorheen actief is geweest bij de PvdA. Hè? Zowel in de provinciale politiek als ook in de lokale politiek in Almere. Probeert u sowieso van andere partijen mensen over te laten stappen? Nou, dat is ook een eigen keuze natuurlijk van Jesse geweest. Ik ben heel erg blij ook met Jesse als aanvulling op de lijst, omdat hij ook al politieke ervaring heeft. Maar wat je ook landelijk ook ziet, is dat er heel veel mensen zijn die zich niet prettig voelen binnen een bepaalde politieke partij. Ja, merkt u dat? Kijk, een partij als de PvdA wordt kleiner. Komen die mensen bij Utrecht? Ja, ook vanuit de SP, vanuit de VVD. Eigenlijk van alle kanten merk je dat mensen toch zich niet helemaal comfortabel voelen bij de partij waar ze wellicht eerder bij zijn aangehaakt. En daarbij is de Partij voor de Dieren toch wel natuurlijk een nieuwe partij. We bestaan nu landelijk 15 jaar. We zijn nog niet in de gemeente Almere. Dat ze zich misschien wel meer thuis voelen bij onze partij. We gaan het in maart zien. Ja. Ik dank u wel, Leonie Vestering. Dank je wel. En morgen trouwens een andere nieuwkomer in de lokale politiek. De partij DENK, die doet mee aan de verkiezingen in Lelystad. Dus graag tot morgen.